En ik ben de papa van Sam. En vandaag gaan we weer een reactievideo maken. Ja, voilà. Gisteren hebben we Nirvana, Smells Like Teen Spirit gepakt. Ja. Dan heb ik gezegd van, we gaan eens een liedje luisteren waar hij deze stem eigenlijk te goed hoort. En dat gaan we nu ook doen. Je weet de cd van Nevermind, waar het liedje van gisteren op staat. Dat is van 1991. Het is volgend jaar 30 jaar oud. En dit is een unplugged optreden op MTV van 1993. Dit is 2 jaar later, dat is een jaar voordat hij gestorven is. In begin jaren 90 was dat mode, unplugged concerten. MTV deed dat dan, en dan was dan bijvoorbeeld dat van Pearl Jam van Black Dahlia gezien, dat was ook een unplugged versie. Ja. Nirvana heeft dat gedaan, Alice in Chains heeft dat gedaan, nog een paar andere groepen hebben dat gedaan. Dat optreden zelf, dat is ook op cd uitgebracht geweest. Fantastisch cd, fantastisch optreden. Waar dan normaal gezien, en dat is het speciale aan dat van Nirvana, normaal gezien als je een optreden doet, ja, dan speel je enkel maar je grootste hits. En dat is normaal, want de mensen kennen dat allemaal. Nirvana heeft dat daar absoluut niet gedaan. Die hebben geen enkel hit gespeeld van hun. Of grote hit van hun gespeeld. Die hebben eigenlijk allemaal onbekende nummers gespeeld. Van hun. Maar op zo'n manier dat die liedjes dan ook ineens wel een hit zijn. Snap je? Ja. Zo goed was dat. En het rare dan is, Nirvana is in 1991 eigenlijk bekend geworden. In 1994 is hij gestorven, Kurt Cobain. Dat was 3 jaar. Maar 3 jaar. En toch hebben die zoveel bekendheid en zijn die zo beroemd en op 3 jaar tijd. Mooi. Zo speciaal was. Als je kijkt naar Iron Maiden bijvoorbeeld, die mannen die spelen al 40 jaar. Metallica die spelen al 35 jaar. Ja? Dus dat is normaal dat die super bekend zijn. Ja. Toen waren die ook al super bekend, hè. Maar Nirvana heeft eigenlijk... secondje, ik moet niezen. Excuseer. Hey. Nirvana heeft eigenlijk maar 2 cd's uitgebracht in die periode dat ze beroemd zijn. Daar is heel de cultuur opgebouwd op 2 cd's. En dat is speciaal. Ik zou zeggen, zet uw koptelefoon op. Ja. En dan gaan we ineens beginnen. Hè. Is hij eigenlijk ook een beroemd liedje? Ja, bij mij wel. Maar ja... Ja, bij mij wel. Klaar? Ja. Dat was wel echt veel mooier beeld dan de andere. Fuck you all, this is the last song of the evening. What is it? This was written by What? my favorite performer. Our favorite performer, isn't it? All of ours? You like him the best? Oh, and there's a donation basket for Kurt wants to buy Lead Belly's guitar. Oh yeah, this guy representing the Lead Belly estate wants to sell me Lead Belly's guitar for $500,000. Passing a basket, maybe. Yeah. I even asked David Geffen personally if he'd buy it for me. He wouldn't do it. Okay. Je gaat horen in het begin, dat liedje dat bouwt eigenlijk op. En in het begin zingt hij met een zachte stem. En op een gegeven moment ploft deze stem. Zult dat wel horen. My girl, don't lie to me. Tell me, when did you sleep last night? In the pines, where the sun don't ever shine, I would shiver the whole night through. Girl, my girl,
hij nu over een verhaal dat hij hem heeft meegemaakt? Nee, dat liedje gaat over... Dat dat meisje is gestorven. nee, dat is iemand... Dat gaat over een persoon en deze vriendin, hij vraagt wat hij de hele nacht geweest is. Hij is een beetje jaloers en dergelijke, maar die haar man is gestorven. En hij stelt zichzelf de vraag dat zij hem misschien vermoord heeft, haar man. Daar gaat het over. Klaar? Ja. In the pines, where the sun don't ever shine, I would shiver the whole night through. Her husband was a hard-working man, just about a mile from here. His head was found in a driving wheel, but his body never was found. My girl, don't lie to me. Tell me, where did you sleep last night? In the pines, where the sun don't ever shine, I would shiver the whole night through. My girl, where will you go? I'm going where the cold wind blows. In the pines, where the sun don't ever shine, I would shiver the whole night through. My girl, don't lie to me. Tell me, where did you sleep last night? In the pines, where the sun don't ever shine, I would shiver the whole night through. My girl, where will you go? I'm going where the cold wind blows. In the pines, sun, the shine, I shiver. Oh, night through. Die heeft toch ook zo'n beetje een kraakstem als iemand, want we hebben toch nog wel eens iets geluisterd waarbij dat ik zei dat hij zo'n kraakstem had. Ja. Was dat een dieet toen? Nee. Ah. Is dat talent of kun je dat oefenen? Je kunt dat oefenen. Dat is die grain, dat is een beetje dat screamen dat ik zei, van dingen, dat kun je oefenen. Daar kun je er een klein beetje in krijgen. Maar bij hun is dat natuurlijk. Thank you. Voilà. Ik ga eerst even het raam dicht doen, want ze zijn aan het boren en dat geeft veel lawaai.
Nu dat ik knip dat daar wel uit. Voilà. Wat vond je ervan? Ik vind dat een mooi liedje. Vind je dat een mooi liedje? Ja, de muziek zelf vind ik eigenlijk ook wel mooi. Wat Dat vind je? past bij elkaar. Wat vind je daar zo mooi aan? Gewoon de tekst zelf. Ja. En de muziek ook gewoon. Wat vind je nu van zijn stem? Ja, mooi. Je verschoot als die zo hard begon te... Ja. Waarom? Omdat ik wist wel dat dat zou komen, maar van zo'n dingen, zo verschiet ik op. Want ik had al eens een filmpje gezien, dat was zo iets waarbij dat je verschoot. Ik heb dat zeker al 10 keer gezien en ik verschiet daar nog steeds van. En zie je nu wat ik bedoel met deze stem, dat die zo speciaal is? Je mag dat proberen om zo te zingen. En je zingt het op een manier van... Ik zing gewoon, hè. Je heeft daar niet veel moeite mee. Hè. Het is wel één dingetje dat ik ga terug laten zien. Dat vind ik een heel speciaal dingetje. Hier zo. Dus... Je gaat zien, aan het zingen zit volledig in dat liedje. En je zit eigenlijk in een soort van trance. Waar is het trouwens? Dat hij niet meer beseft dat hij in de zaal zit met mensen. Dat hij gewoon echt zijn ding aan het doen is. En die ontwaakt daaruit. Je ziet die ontwaken daaruit. Dus je gaat ze beet, ik ga het nog eens een stukje laten zien. Zijn ogen zijn dicht. En ineens doet hij zijn ogen open. Hij ademt in. En dan zingt hij verder. Hij verschiet tot waar dat hem zit. Ja, Moet maar eens Ja, kijken, hè. Nu. Gezien? ja. Die is echt een ogen dicht. En dat zie je soms, hè, like bijvoorbeeld met Pearl Jam, dat van Black, en die verder. Oké, die zat helemaal in dat liedje, die was volledig... En als je eens een keer keek hij links naar boven. En links naar boven kijken, dat zijn meestal... Zo kijkt je meestal als je denkt van, hoe was dat nu weer? Voor herinneringen op te halen. Als mens automatisch kijken dan links naar boven. Waarom? Dat is gewoon zo. Dus, ze weten dat dat komt, maar dat heeft waarschijnlijk te maken met omdat je herinneringen in die kant zijn opgeslagen. Dus dan kijkt je echt... Je kijkt zo'n moment dus terug aan het herinneren en ondertussen aan het verder zingen. En die zitten zo in dat liedje dat hij eigenlijk vergeet waar dat ze zitten. En dat maakt het ook speciaal. Nee. Maar dat is nu, heb je in Nirvana gehoord hoe dat ze eigenlijk klinken op de cd's. Ja, moet maar afzetten. Dat ze klinken op de cd's en hoe dat ze klinken eigenlijk gewoon in een rustige setting met enkele akoestische muziek, waar eigenlijk is een stem. Ik dacht dat je bedoelde met zo ineens zo hard, echt zo... Nee. Maar gewoon, daarvoor zingt hij eigenlijk heel Ja. rustig. Vond En ik ook daar wel gaat... mooi. Ja, maar die heeft een heel mooie stem, hè. Daar kun je niks van zeggen. En daarom dat ik het zeg, het is zo'n zonde wat hij zichzelf heeft aangedaan. Een muzikaal genie. En dat is een fantastische groep. Maar we gaan er nog wel liedjes van horen. Er zijn nog liedjes die keigoed zijn, die je misschien gaat kennen. Eentje zeker nog, Lithium, dat ga je zeker kennen. Die hebben nog een paar andere. Maar die komen nog wel eens een keer aan bod. Hè. Ja. Oké. En je hebt voor de rest nog iets te vertellen over Nirvana? Of zo? Nee. Een vraag. Is dat een liedje dat je zelf wil terug opzetten? Ik heb dat gezegd, ja, tegen papa. Ik luister dat wel graag, maar ik zet dat wel, ik luister dat liever graag als ze dat op de radio spelen. Dat vind ik veel leuker dan ik dat zelf moet opzetten. Dat is normaal. Als ik bijvoorbeeld elk jaar op Studio Brussel is het een tijdloze. Ja? Dat is meestal een oudjaar. En dat is eigenlijk een programma waarbij dat de mensen kunnen kiezen hun beste 3 liedjes. En dat wordt in een top 100 gegoten. En degene die het meeste punten haalt, die staat dan op 1 en zo zakt het naar beneden. En Gaan we dat dan spelen allemaal? en Laat ze dat toch spelen? ja, ik luister daar elk jaar naar. Terwijl ik al die liedjes gewoon kan opzetten. Maar als die op de radio zijn, is dat anders. Je hebt dat zelf niet gekozen.
Ineens is dat daar, dan geniet je daar precies meer van. Ja. Dus is dat een ding, moest je nu nog leven, is dat iets dat je zegt van naar deze optreden zou ik wel eens willen gaan zien? Als dat alleen die jaren is, dan zou ik dat wel eens willen. Ja. Maar wel in zo'n zaaltje, hè. Ook. In zo'n klein zaaltje. Ja. Vind je dat gezelliger? Ja, ook gewoon veel leuker dan zo in een groot plein. Dat komt nog wel. Wacht nog maar een jaar of 2, daarna nog maar ook mee naar festivals. Voilà, dat was het. Ik zou zeggen, duimpjes omhoog als je het leuk vond. Subscriben, abonneren als je nog meer wilt zien van ons. En ik was het papa van Sam. En ik ben Sam. Tot de Dag. volgende keer. Dag!